overval plaatsgevonden bij een juwelier in Heidhuizen. Daarbij zijn een paar mensen vermist geraakt, waaronder ons broedspaar. Een goeiemiddag. Zeg, ik kom net terug van Kamasutra-beurs. Damazoer-beurs. Ik heb iemand vertellen wat hier eigenlijk aan de hand is. Met Erik van Joep van de CFV van Vallei van het Klef. Wat zegt ze? Onze Roel? Is dit ontvoerd? God, sorry. Dat is vervelend. Nou hebben we een vet probleem, want de jongen moet vanmiddag trouwen. Hé Erik, wie is er eigenlijk aan de telefoon? Ja, de politie. Onze Roel is ontvoerd. Oh nee, mijn Roel. Als dat maar goed komt. Oh, rustig man. Maak die maar niet zo'n grote zorg. De jongen is goed zat, hè. Die overkomt niet zomaar wat. Ik hoop het maar. Ja, maar zeg wel dat hij wel snel terugkomt. Want ik heb net hier een dag de tijd. Ik heb toezicht in school nog een wat op de tafel staan. Maar rustig aan, meneer pastoor. Denk aan nog hecht. Ja, dat zal ik doen, ja. Maar misschien kunnen we wel een gebedje doen. Dat helpt altijd. Misschien ook wel van Feyenoord eigenlijk. Gisteren ging ik naar de cinema. Ah, kijk. U weet wel, met zo'n doek en een camera. En wat ik daar zag heeft mij blij gemaakt. Wat ik daar zag heeft mij diep geraakt. Ik zag de grootvader van Prince en hij leidde daar een kerkdienst. Een hoop minder gelovigen, dat was nog alles een kerkdienst. Niet zoals hier waarmee je uitgescheten gaat en hier met een wezenloos reiskostuum komt luisteren naar een mummelende pastoor. Nee, het was een stel uitgelaten zwarte apen en de zotse stond van voor. En ik bezweer u, beminde gelovigen. Het ging vooruit, het ging vooruit, het ging vooruit, het ging verbazend goed vooruit, het ging vooruit, het ging vooruit, het ging vooruit, het ging verbazend goed vooruit. Goedemiddag meneer pastoor. Oh, goedemiddag. Goedemiddag. Hashtag goeie kloot. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Is klaar. Nou, waar blijft de jeugd? Daar kunnen we de heen lopen. Lijkt wel een puppy. Hé, waar komen jullie vanavond? Wat ziet je zo laat, man? Ja, we zijn maar 1 keer jong, daar willen wij ook van genieten. Ja, maar geen moment dat dat stoer is, joh. Maar dit is pas stoer. Dat heeft zich voor u ook gedaan, meneer Pastoor. Hoezo vroeger? Tja, ik moet wel... Stil nou even, ik wil nog rond wel even beginnen nou. Dit lang zat geduurd, of niet dan? Waar blijven die nou allemaal? Ja, ik weet wel wat die aan het doen zijn zeker. Ontvoerd, die zien zeker nog ergens aan ketsen. Hey, zit eens even stil man, ik huur wat. Wat, huurt ze ketsen? Nee, ik huur wat anders. Wat dan? Hé, hé, hé. Hé, hé, hé. Hé, hé, hé. Hé. Ja, de huurs misschien wel, misschien kunnen we wel leasen, want ik huur niks. Ik huur ook nog steeds niks.
Verblende doen. Die ook niet. Ze zeggen dat normaal gebeurt dat er een blauwe landing maar. Ja, daar zijn ze. Hij zegt ik ook eens weg. Eindelijk. Hè? Eindelijk, ziet je dat? Ja, maar nou moet het gewoon passen, hè? Hey, dan kunnen we nou eindelijk beginnen of niet, want Dat is de hoogste, hè? ja. Maar meneer Pastoor, Ja. ik sta hier al langzaam druk met mijn kameraad van mij. Heb je nog te drinken, al is het maar wie water, want het is allemaal op. Oh, dat is een kamerij. Die ene. Ja, nou dan gaan we nog beginnen. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest, oom, tante, weet ik veel wat dan bij u. Welkom in deze prachtige parochie. Voor het onechte broeder van Roel en Loes. Het hele lang zat geduurd, dus de officiële kwassen slaan maar over. Dat huren we keer. Daar ben ik al bang voor, ja. Dus laten we nou nog wel beginnen dan. Willen de elders misschien nog wat zeggen? Ja, ik ben zielsgelukkig dat ze met een vent trouwens, maar niet uit heiten ze. Alsjeblieft. Nog meer wat? Dag papa, mam. Oh, de microfoon. Jongen, ik hoop dat het echt goed gaat. Ik zal de geweldig gaan missen. Volgens mij is dat een rubbo de lief, of niet? Ik zal me even voorstellen, ik ben pastoor Kok, COCK. Dag meneer Kok. Pastoor Kok, Loes. James Kok. Even kijken wat er nog ben gebleven. Roel. Ja. Dan gaan we officieel beginnen. Roel, neem zich Loes tot die onwettige echtgenote. Zodat ze geen blauwtje meer op ze lopen. Hele tekst. Ja, elektrie. Ik zeg, ik heb maar weinig keus, want de losse vlodders hebben ze werk al gedaan, dus ik zal wel moeten, hè. Ja, inderdaad. Vooruit. En Loes, wil zich Roel nemen tot die onwettige echtgenoot en nadelen in het vooral zijn polverpistooltje. Wat is op hierop je antwoord? Ja, doe me dan. Ik ben er al gewend. 1, 1, 2, hoppelijke, het is er weer gebeurd. Nou, snelle rakker. En wil er dan nog iemand wat zeggen? Ik gooi wel even rond. Dan wil ik nog eerder ringen. Ik moet hier nog eens wat hebben neergelegd, zeggen ze. Ik zie het niet. Ja, maar ik moet even. Wat doe je nou? Nu stel ik je heten, want er loopt een stoel van huis toe te zijn. Roel. Het is niet met het een ring voor Loes is. En de gemeente zeggen van de vader zoon eigenlijk samen. Dan mogen ze nou in de vinger doen. Heb je nou een ringvinger? Welke kant? Je hebt dit al een keer gedaan of niet? Nou, ze ziet je officieel en onecht getrouwd. En dan moet pastoor nou de bruid kussen. Mag ze nou de bruid kussen, sorry. Dit is een momentje hier. En als geluk op het boven bloedspeer, ook het ding open. Nou, heb je een half uurtje? Fly weer lid op en kwajo. Hè? Als hij komt toveren. En daar gaat hij, hoppa! Giel, mag ik het even schoon? Dit was even, het is een goeie kloer. En joh, ik ben hem
Kom met de vasten op het hoofd. Dat zit niet los in de familie. Van oppassmechter Wendy.
zullen we aanstaande dinsdag op het Chipsbar aanwezig zien om Job en Janne en de rest van het gezelschap een handje te komen geven. Ondertussen stond de kamereur van Toeren boven. En ik ga je even het woord aan hun geven. Dank u wel, vierschijners hier in Kronenberg. Wij als delegatie van de familie Timmermans und Heitze zijn er natuurlijk ontzettend trots op dat je hier zo'n fantastisch boerenbroedpaar hebt staan. Een applaus voor our eigen boerenbroedpaar. Welkom! We zijn de hele week deze kant op gekomen en we wisten dat de boeren niet vanaf zo weten dat wij hier zo zijn. En ik weet heel zeker dat we die in zeer graag hebben door waar hier te zijn.
gaan we nog even doen. Veel plezier. Anna! Dank u wel. Pierlazen, je hebt het goed gehuurd, onze Luc is net de tent uitgevlucht. Je moest goed geel en groen poepen en je kunt nimmer terug, heb je mee verteld. Morgen is je wel beter en wij komen hier gewoon even naar de receptie en mogen als mensen zelf even het kurtje doen. En wij gaan het hebben over blauw. Allereerst ga ik beginnen de cliënt te feliciteren met een prachtige boerenbluft. Vele kerk op het plein, fantastisch, wij hebben prachtig weer. En we hebben net in de kerk gestaan, dus we keken niet blauw. Blauw. Dan beginnen we. Zeker samen nog een schone carnaval van.